Om kwartier uur 8 komen 2 maskeren maalje binnen bij Jettan Yachting op industrieterrein het Gas in Snits. 2 man mooie bivakmutsen wapenen. En vervolgens hebben ze onder bedreiging van die wapens hebben ze de man versmoen. En toen is de mishandelingen begonnen. De mensen hebben jild eerske en dat soort nare dingen al hier. De politie neemt het een laffe, gewelddadige oorval. Nou, omdat de mensen in dit geval zijn versmoen, ze zijn mishandelen en ze zijn maar de deer bedriegen. En dat vinden wij toch behoorlijk heftig wat hier gebeurd is. Hoe is het met die meisjes? Nou, ik kan je voorstellen dat ze behoorlijk getraumatiseerd binnen en dat ze juist natuurlijk een behoorlijke psychische dreun krijgen. Want de meesten zijn behoorlijk in angst. Dus ik kan je voorstellen dat het net in een korte kleren zitten gaat. De politie is jood drokdwaande met technisch onderzoek. Het personeel en de eigen zelfs binnen het bot van aan. De klap is hut aankomen. Ze wonen hoe jood dan ik net voor de camera te wut stingen. Het bedrijf laat je op een eind van de Hendrik Bulthuswaai op industrieterrein het Gas. Het lijkt vrij aangelegen. Het zal daarmee kwest dat de oorvallers dit uitzocht hebben om hun slag te slaan. Ik weet net wat dit soort criminelen tussen de eren hebben. Weet je ontinken. Of het nou het bedrijf is of dat ze vermoeden hebben dat er een protégeld is. Wat zij tocht hebben, weet ik net. En waarom ze nou juist dit bedrijf uitzocht hebben, weet ik niet. Dan weet het ook nog bij een oorval op een Q8 tankstation in Snits. Het dit wat mij nog uit te stingen? We weten het net. Het zou kennen, maar ja, we zitten toch wel met 2 verschillende soorten oorval. Dit is met 2 man dienen en de vorige oorval op die situation is er nog 1 man dienen. En wij denken dat het los van de staat, maar dat weten we net helemaal zeker. We nemen beide scenario's maar in dit onderzoek. De politie is op zoek naar eventuele beelden van bewakingscamera's in de omjouwing. Met name bedrijven die daar in die omjouwing vestigen binnen. Die mogelijk beelden opsteken van de voortrijdende auto tussen 8 uur en Jalvenjon. Dus we hopen dat mensen die beelden net voordoen, maar toch eens even besjoggen van hey, zit je iets op wat belangrijk voor het onderzoek bezig kan. Nou, dan horen wij u natuurlijk echt onbevallen.